De sportvereniging in Damwoudt zit net stil in de coronacrisis. Elke week staan ze werkleer voor de jongeren om Celeste aan. De mensen zitten eigenlijk alleen maar stil natuurlijk, want ze gaan niet meer naar school toe, ze stappen niet meer op de fiets naar school toe en boeten komen ze dan eigenlijk weinig. Dus het is eigenlijk wel belangrijk dat ze toch in beweging blijven en ook om ze bij de club te houden natuurlijk, want dat is natuurlijk ook heel belangrijk om ze toch een beetje te hechten aan de club. Nou, vonden we het mooi om de lessen boeten terug te zetten en dat doen we nou eigenlijk met vol plezier. Zo'n december had de vereniging 50 nieuwe leden gekregen. En dat is heel bijzonder in deze coronatijd. Waar het terugkomt, ik denk echt wel dat deze campus een hele grote rol meespeelt. Want de drie scholen in Damwoudt die samenkwamen eigenlijk hier op de campus. En dus de vereniging die had de gymnastieklessen hier. Dus ik denk dat die samenwerking gewoon mooi is en dat echt een prettige leden opleveren. Ha? Na de simvakantie gingen wij nog wel in de zaal echt gymnastieklessen. Dus bij zeggen dat we weer een fitnesskwaliteit daar aan de gang. Dus bij een foto van er gebeurt wat. En de band die wel hier die nam steeds weer over vriendinnetjes mee en ze begonnen het badje eigenlijk wat te raaien. De lessen maakten wel leuk en we hier nog een evenement dat toen nog mocht, zei ze maar, werd hele prutte band om mij die en we denk ik steeds wat bekender worden in het dorp en dat gaat uiteindelijk 50 nieuwe leden opleveren. De gymlessen worden op dit stuit al oors invullen. Normaal werken we natuurlijk echt naar elementen toe eigenlijk. Dus arbeiden, ratslagen, flikvlakken en die dingen. Maar dat kennen we eigenlijk net. Dus ik probeer elke keer wat creatief te wijzen met liedse speeltjes. En hoe zien we dan een kaartbootcamp-achtig iets. En we proberen de lessen gewoon op een andere manier in te vullen. Maar wel dat erbij gewoon plezier. Hè? Want dat vinden we het belangrijkste. Voor de band is het waar geen probleem. Maar de moet ze op en de leer ze zo binnen ze er elke keer weer. Nou, ik vind het wel lekker om er zo nou dan wel uit te kennen met freerunning. Dat is wel fijn, ja. Ja, want toen had ze eigenlijk echt bijna niks te doen. Nee. En toen als ze squallen toen we kregen hier op gang. Dat zo denk ze echt van yes, eindelijk ben ik squallen. Maar toen weer het weer verlengd en dan denk ze van oh nee. En dan kies nou toch nog wel freerunnen, dus dan kies iets doen. Dan is het toch nog fijn, ja. Ze staan net al in een kleer voor de jongeren. Ook de wat oudere doelgroep komt deel bij de gymnastiek. Maar dat leidt nou spietig genoeg echt stil. Normaal gesproken heb ik steps voor de wat oudere vrouwen. Maar daarnaast hebben we dan ook nog voor de echte ouderen, zoals mijn Beppe bijvoorbeeld. Mijn Beppe is 94 en die zit ook nog op gymnastiek. En daar hebben ze de gymlessen altijd in de zaal. Dat is wel stoelgymnastiek, maar ook wel gewone gymnastiek. En nu leidt dat helaas even stil. Maar we hopen dat we snel ook weer wat voor hun kunnen betekenen.